is vrij vroeg nog. Het is op dit moment net 6:30. En ik loop al in stal. Ambertje staat hier al. En we gaan vandaag op wedstrijd. Ondertussen ben ik ook even alles tegelijk aan het doen. Vandaag gaan we bij Manege Beukers starten in Oud-Karspel. We gaan voor 2x B. Voor het eerst. We hebben wel vaker 2x B gestart. Maar het was dan B ponies. En dit jaar moet ik B paarden starten. En ik heb eigenlijk voor het eerst in jaren dat ik dat durf. Ik ben van mezelf vrij bang voor de hoogte, als je het zo kan zeggen. En we gaan het gewoon proberen. We hebben nu een paar keer al 1 meter gestart. Maar dan eerst een rondje BB90. En we gaan dan vandaag eens kijken hoe het gaat als we gewoon gelijk een meter gaan starten. Ik heb er op zich wel vertrouwen in. We hebben zondag nog gesprongen thuis. En toen ging het goed. Tenminste goed. We hebben techniek geoefend, dus het ging niet echt hoog. Maar we gaan zien. André heeft er nog niet zoveel zin in. Maar dat komt wel. Nee, ik heb geen snoep. Schrikzak. Maar ik ga André... De planning is voor nu eerst Amber klaarmaken. En dan Dennis nog even de laatste spullen inladen. Want ik moet mezelf... Alleen dan gaat mijn goede broek aan. Ik heb nu een zwarte aan. Dan ga ik niet meer op wedstrijd. Dat kan niet. Tenminste, ben ik van mening dat het niet kan. En dan gaan we alweer weg om 9 uur. Tenminste, niet om 9 uur. Om 8 uur. We gaan om 8 uur al weg. Dus het is nu 6:30, dus ik heb nog 1.5 uur om alles te doen. Dat moet goed komen. Dan zie ik jullie zo weer. Ik ben vergeten te vertellen, het is vandaag Hemelvaartsdag. Dus het is eigenlijk gewoon donderdag, midden in de week. En ja, iedereen is vrij, dus ja, iedereen gaat springen. Het is de Hartog Trophy Cup. De B rijdt niet mee in de Trophy Cup, als het ware. Maar je springt nog steeds dezelfde hindernissen, dus ik vind het nog steeds leuk om heen te gaan. Het is ook mijn eerste grote wedstrijd. Om het zo maar te zeggen, ik rijd nooit zoveel grote wedstrijden, ik rijd altijd kleine wedstrijdjes. En we gaan op deze mooie Hemelvaartsdag zien hoe het allemaal loopt. Ondertussen is de zon al goed op, zoals jullie achter mij kunnen zien, want ik zie niks meer. Amber is schoon, die heeft ook al een dekentje op halstrap klaarhangen. En ondertussen ben ik nog even gauw de laatste spullen aan het schoonmaken. Kijk, daar is ze. Met haar mooie dekentje. Ik heb hier al een poetskist. En dan heb ik hier even een handdoek. Deze had ik, dit is mijn springhoofdstand. Deze heb ik ingevet. Tenminste, die had ik, wanneer was het? Ik denk dinsdag ingevet. Dan ga ik nu even deze ding nog schoonmaken. Voor de rest is alles schoon. Ik heb een ander bitje mee. Maar die moet ik even ter plekke wisselen. Dat is puur. Dit is ook wel een redelijk heftig bitje al. Een enkel gebroken watertrens. En ik heb een enkel gebroken pelhamel mee. Wel een kleine pelhamel. Maar dat is puur om te kijken of het nou werkt wat het idee is. Want we zijn een beetje aan het kijken wat werkt. Omdat Amber best wel sterk en heet wordt in het parcours. En nu had mijn instructeur aangeraden om dan te wisselen tussen de bitjes. Dus deze heb ik van zolder gehaald weer. Want hier begonnen we mee ooit. Zoveel jaar terug, hier kregen we Amber mee. En de pelhamel heb ik nog heel even te lenen. En als het vandaag niet werkt, dan gaat hij weer terug. En ja, we zien wel of het werkt of niet. Daar komen we vanzelf achter. Deze snoet zult aan. De chat ook, die staat hier. Die zie je niet zo goed. Maar ik maak nog even de laatste spullen schoon. En Amber is al klaar. En dan is het ook zometeen spulletjes inladen. Dat heb ik al een deel gedaan. Binnen ligt ook nog een deel. Dus dan ben ik aan het kijken wat ik allemaal mee moet. Ik moet sowieso naar mijn hoofd aan mee. Spoortjes heb ik al. Ik heb mijn chaps ook al. Mijn cap heb ik sowieso ook al. Misschien hoofdpunt. Het dressuurhoofdstel gaat niet mee, want we gaan springen. Dus daar zal ik het meenemen. En dan moet ik nog even het laten in de auto. En dan aankoppelen en dan is het wegrijden. Alle spullen liggen ondertussen in de auto. Ik heb hier even een hornet mee. Mijn jasje, wat te eten en te drinken. Want we zijn best wel lang onderweg. Want we gaan natuurlijk om 8:30 zo'n beetje al weg.
Nog voor 8:30. En dit ligt allemaal in de achterbak. Dekje, zadel met spullen, hoofdstel, andere bitje ligt daar. Spoortjes ook, cap, joepers, chaps, poetsspullen, nog meer schoonmaakspullen. En dan moet ik alleen nog even mezelf klaarmaken. En dan hebben we alles mee. En dan gaan we zo weg. Zijn we weer thuis. Ik ben even sop aan het maken. Dit is gewoon heet water, dus ik ga mijn hand er ook niet in doen. En dan kan ik nog heel even gaan mijn dekens wassen. Ik heb nog twee dekens dan. En die moet ik nog even wassen. En daarna is alles weer schoon. En dan zal ik jullie straks even bijpraten. Het is inmiddels vrijdag, de volgende dag. Maar jullie staan momenteel in mijn kast. Vandaar de andere kasten als achtergrond. Maar ik wilde nog heel even gaan napraten over gisteren. Ik was op zich heel erg tevreden. We waren... Ik weet niet hoeveel ze bestonden. Eerste rondje hadden we één balkje. Tweede rondje waren we foutloos. Gelukkig. Ik was heel blij. Ik was echt aan het genieten voor het eerst. Nou ja, ik weet niet in hoeveel jaar. En ik had vooral ook weer eindelijk mijn ogen open. Vooral bij de sprongen. Want als ik bang ben, doe ik mijn ogen dicht bovenin. Ik weet niet waarom, maar dat gebeurt gewoon. En... ondanks dat we een balk hadden in het eerste parcours, wat wel mijn fout was. Ik zag mijn afstand niet. Dus ging terugrijden, terwijl je gewoon zou moeten wachten in principe. En toen kwam ze dicht en toen hebben ze me niet kunnen rijden helaas. Het tweede rondje ging wel goed. Toen heb ik er gewoon meer laten rollen en dan gaat het wel. We hadden ook eindelijk een keer een normaal tempo. Ik hoorde dat mensen langs de kant het vrij hard vonden gaan, maar... om de afstanden te halen in de dubbels en de korte lijntjes moet ik wel gas geven. Vooral met Amber. Het is niet dat ze een kleine galopsprong heeft. Maar ze is gewoon kleiner dan een paardengalopsprong. Dus daar moet je al gauw gas bij geven. Maar ik ben zelf heel erg tevreden. En voor één balk ben ik eigenlijk echt onwijs trots op Amber. En voor de eerste keer twee keer 1 meter starten ben ik al heel erg blij. Maar dit was dan de video. Ik ga vandaag ook weer een dagvlog opnemen. Dus dan zie ik jullie in de volgende video. En dan hoop ik dat jullie genoten hebben van deze video. Doeg!